Een protte boten liggen nog op de verste wal. En op het wetter is het rijstig. Dat verhoort het gauw als sneun het wettersportseizoen uiteenzet. Een weekje eerder als gewoon wij, vanwege de komst van de Duitse toeristen die dan al vakantie hebben. In het Zwetterhoes, on het Van Haringsma-kanaal in Ljouwert, binnen ze er klaar voor. Van daaruit worden 4 bregen in Friesland bezinnen. De wettersporter wordt goed bezinnen. We hebben aan geen pauzes meer, geen tolhjelp meer. En in de toekomst misschien en waarschijnlijk uitbreiding van bedienregimes. Op termijn zullen wij 40 bregen van net alleen de provincie, maar ook gemeenten bezinnen worden. De bregenwipper is joerdij een verkeersleider die het tegelijk meerdere bregen iepen en dicht waan kan. Het lijkt het definitief gebeurd met de bregenwipper en zijn klompen. Klopt, de tijd helpt u zien, automatisering die terug. De computers binnen heden ten dagen zo vier dat wij veilig en op een goede wijze bregen op oudste bezinnen kunnen en dus heel efficiënt werken kunnen. Is dat net spietig? Ja, spietig aan de andere kant. Ik heb vroeger wel op een bregen zitten en vooral in de tijd dat het erg rijstig is, dan ben het lange dagen als het een hele dag op een bregen zit en dan komen weinig skippen langs. De centrale bediening zit nu nog in een tijdelijk onderkomen, maar er komt een nieuw gebouw. Het totale project kost het op termijn €20 miljoen.